Prinses Juliana was er voor naar Leeuwarden gekomen voor de jubileumviering in de Grote of Jacobijnerkerk. 50 jaar geleden werd de academie opgericht. De Frieske Academie bewortelen in de Frieske mierskip als ja is van en voor us alle geren. Dat willen wij zo houden. En daarom eindig ik mij de hoop en de verwachting u te spreken dat dit net het laatste jubileum van uw academie is. De woorden van de oud-voorzitter Theerde Kingma, die winnen in 1988 net vergees. Het Wetenschappelijk Instituut van Friesland, de Frieske Academie, bestiert dit jaar 74 jaar. En daar waar in de harmonie rom bij stilstaan. Er weer een soort leur. Tegen welkom. Het is wenst om een apart woord van welkom te richten aan bijzondere gasten. En het toch mij een tegenduigt dat de commissaris van de Kenning, de heer Jorisma, hierbij wijzer is. En lieke goed en warm welkom voor Theo Mulder, directeur van de instituten van de KNW. En we hebben er echt tegen mij innomen dat wij deputeren van de provincie en onderschate leden van de statenfracties en de directeuren van de Ljouwerte Hegerskwallen het welkom daarop aan mij. De Frieske Academie. Grieze wetenschappers in Lietse Kemmerkes in oude, wrakke gebouwen. Dat wie en is nog altijd het beeld. Wat doen ze daar eens? Wat vervoeg en yield krijgen van de provincie? Hoe is het met de gearworking met oren? Wat betekent het woord Frieske? Of is het enkel maar een van de Frieske instituten? Haar vlag is wetenschap, maar wat is dat? Nou ja, ze zijn zelfs al historisch. Ik in 1938 nog wie Friesland teleursteld over het verdwijnen van de Universiteit van Frencher. Maar het wie net oors. Er moest wat barren zijn de verskate genootschappen, de ranengroepen in de wetenschap. En ze kwamen te lanen in dit gebouw in Ljouwert, dat al zo'n begin 1600 bestier. Zo vertelt oud-mijwerker Pieter Boersma. Door het kolon, dat weer een bouwheer in dienst van de stadhouder. En die had dit gebouwje deelt zet. Ja. En daarom heet het nou kolonhuis. En dat is ook wel aardig. In 1938 is het toch de verneerde notaris Ottema kocht. Die had het weer opkalevateren. De woede provincie die woerde daar de naam Ottemahuis aan, maar dat woerde er net. En daarom is het kolonhuis worden. En Ottema die had dit gebouw, nooit het opkalevateren, weer beschikbaar steld voor de Frieske Academie. Een wetenschappelijke academie dus, die in 1938 met een diner in het Oranje Hotel onderstreken waren. De commissaris Haringsma ziet nog aan. De skiertniskoel beginnen. Dit is oud-mijwerker Johan Frieswijk in zijn huis in Beestersweg. Hij had de skiertnis van de academie beschreven en weet dus ik van die discussie in 1938. Wat een academie wilde, echt een wetenschappelijk instituut, of wat het echt breder van wilde. En dat is dus een discussie die in 32 of in 38 bij de oprichting dus viert werd tussen aan de ene kant Titus Brandsma en de andere kant Wumkes. Wumkes wint dat, dus het wordt echt een voor het volk, het Friese volk, maar ook amateur, dus historici, amateur taalkundigen, die komen dan in celskippen, nee, in werkverbanden. En dan zei dus, op een bepaald moment zei dus dan Titus Brandsma, oké, dan moet het samen worden. Maar dan moeten we dus een Frieske Academie nemen en niet meer een Frieske Academie van Wetenschap. Je kent de Frieske Academie net ontsissen dat ze een soort ambitie hien. Jij maar eens in de 60er jaren naar directeur-meester Dr. Klaas de Vries hoe wat ze doen al dien. Studie van de Friese taal, van de Friese geschiedenis, maar ook van archeologie, biologie, bestuurskunde. Daar hebben we een aparte medewerker voor, een heel modern vak. Bouwkunde, volkskunde, genealogie, landbouwkunde, enzovoorts, enzovoorts. Ja, en dat had te krijgen met de regio. We zitten in Friesland en de taak is van het begin al aan West dat we richten op de Friese taal en cultuur. En dat wie al het doel in 38 en dat is nog altijd zo. Dit is de plak in de stad. Dr. Hanno Brandt is zo'n kwad de nieuwe directeur van de Frieske Academie. Hij zit in een mooie kamer. Dit is dus de pronkkamer van het kolonhuis. Ja, mocht niet meer vroeger net komen? Je was vergaderen door het bestuur. Ja. Hier kwamen wij nooit. Nee. Alleen nog als er bezitten weer,
En wij gingen dus bezitten, dan mochten wij maar die bezitten hier heen. Ja. Dit moest altijd eventjes besjongen worden. Ja. Dat is Coulon. Ja? Dat is zijn vrouw. Hoi, Coulon is het. Wat wie doet het belangrijkste? Friesk of academie? Het Friesk had altijd vanaf het begin wicht of west. En dan kun je mensen die in de academie dus actief waren, wie natuurlijk ook mensen die actief waren in de Frieske beweging. In 1938 is men begonnen. De letters A, D en E zijn klaar. Aan de letter B werkt men nu al 5 jaar. Voor 1 woord zijn vaak 7 pagina's tekstuitleggingen nodig. Er zal dus geen televisieprogramma bestaan kennen zonder dat je opname. Het Wordboek moest in een hele veilige, bronvrije ruimte als zo vol mogelijk zitten. Je mocht je net roken. Nou, dat mocht dan ook wel weer. Doet iets directeur, Koimper Sikkema. Ja. Doet die werken jullie nog en die weer heel groots keer op. Want dit weer de zeel, dit getten weer in beton. En dat wil zeggen, dat weer dus heel veilig. Dan hebben we hier een boeken. Ja, man. Ja. Is het prachtig? Ja, mooi hè? Ja. Ik ben alle boeken die gebruikt worden voor het woordboek van de Friese taal. Die staan al op een boanenlijst. Er zijn overal citaten uithalen uit al die boeken en tijdschriften. En zie je hem dan ook naaie citaten nu? Of in naaie boeken? Nou, als je dat woordboek is klaar, Ja. is 24 delen en daar wordt nou niks meer mee doen. Er worden heel tijd nog onderroepen van, goh, staat dat er wel in? En daar worden wel aantekeningen van maken. Maar dat is zeker een voorbeeld willen. Schaliegas. Dan zou je misschien bij Hendrik Sayers van het taalbureau, Ja. die had dat onder hem. Ja. Ik kan best weten dat hij daar al wel over uitdacht. Het Dat zit hier ook in, hè? taalbureau dat zit er op de andere kant. Hè? Op de andere kant. Ja. Zijn wij daar haast even zien? Dat is, ik kom eens een keer. Dus hier wordt het Fries bedacht? We ben je wel met Fries aan de gang, ja. Ja, maar we zijn vooral aan de gang met het Friese taalbesteed zelfs. Ja. Op dat Frieske taalbureau zit onder oren de lexicograaf Dr. Anne Dijkstra. Ben je nou het taalgewisse van Friesland als Friese Academie? De Pierre de Vries die had dus wel de Nederlandse, of de taalunie van Friesland neemt. Nou ja, je ziet wel dat de taalunie met het groene boekje het gewisse van het Nederlands is. Als je dat als dat zit wonen en die vergelijking teruglukken, dan zou je dat zeker kennen, ja. Ja. Maar Fries is dus een heel libbende taal. Ja. Dus dat verhoort hult niet. Dus je hem onderziet, maar ik hult niet verhoren. Ja, dat is ik, ja. Ja. Wij gaan mee. Ja. Ja. En wij signaleren dus verhoringen in de taal. En dat is eigenlijk het werk, ik, ja. Krijg je hem dan net de opdracht van Jan Witske betekent wordt van schaliegas? Je wil hè, dat de oren je begrijpt. En als je dan een heel ingewikkeld woord broeken voor schaliegas, dan broek je de taal dus verkeerd. Want de oren die snapt net wat je bedoelt. Ik heb het gevoel, maar misschien is dat het net, maar dat de provincie Jim Hult een wichtige taak jouwt in het bepalen van hoe de taal in het Fries in elkaar zit. Ja, ik denk dat we van het begin af aan heel bot waren best binnen mij de ontwikkeling van de Friese taal. En ook wat een normsetting aangeeft. Er is nou op dit stuit is er toch een debat gaande, of dat wie in ieder geval voor de Zimmer het geval, over de standaardisering van het Fries. Daar ben natuurlijk verschillende opvattingen. Taal is emotie. Op het stuit dat de taal op het met komt, dan rekken dat mensen. En dat, daar moeten we rekening mee houden dat het zij is. Aan de andere kant is het extra, als het Fries echt een goed en sterk statuut hebben wil, is het wichtig voor die taal dat er echt een standaard is. De
De Frieske Academie zit in de Doelenstritten in het midden van Ljouwert, vlak bij de Oude Hou. Daar vlakbij zitten de Aavoek en ik Tresor. En ik die binnen wel eens dwaande in hetzelfde werk als de Frieske Academie. Dr. Bert Loper, directeur van Tresor. We zijn absoluut geen concurrenten, maar ik denk wel dat we elkaar nog volle meer fine kennen in het sjenlitten van wat Friesland is. En mensen beloeken en in de kunde komen litten met Frieske wetenschap. En dan worden je de reclamejongens voor de Frieske Academie. Nou, dat is misschien het eerste gek. Dus wetenschap vertalen naar een groot publiek. En daar zullen we volle meer van elkaar budgetten kennen. Als je over de academie praat, dan has het Sint-Wurg altijd over Mercator, een internationaal project in meertaligers. Wat doet dat precies? Het is een netwerk, in principe een netwerk, wat ze begonnen in elk geval, wat zich bezighoudt met meertaligheid in Europa. Dr. Anders Cor van der Meer van het Mercator-project vindt het logisch dat Friesland zoveel Europese zaken doet. We hebben een goede middenmotor, om zo maar te zeggen, in Europa wat betreft minderheidstaal Fries. Maar we zijn wel heel goed zichtbaar. En het academische kant daarvan zit voor u heel hoog in het vaandel. We zeggen nou dat we in Friesland eigenlijk nog uw activiteiten beter afstemmen moeten. We hebben natuurlijk professionele organisaties in Friesland, zoals de AVOK en CEDEN en dergelijke. Waar we goed mee gewerken. Wij moeten eigenlijk een verlengstuk van Harden wezen. Een academie is eens een instelling wat je studeren kan enzovoort. Maar dat is bij deze Frieske weer net het geval. We hebben een onderzoeksinstituut. En dat betekent dat we leren binnen aan de KNW. En dat uw kerntaak leidt op het meet van het verjochtje van fundamenteel wetenschappelijk onderzoek. Wat we wel hebben binnen een peer promovendi. De laatste tijd binnen het ongeveer 4 jaar. En dat is een stuk opleiding. In die zin dat de jonge mensen die correct van de universiteit komen, de kans juist om nog een groot onderzoek deel te zetten in de zin van ongeveer 4 jaar. Maar daar zit ook een opleidingspart bij. Ian van Harden promoveerde in een Martinitskerke in Frensjer-Okkerdijs. Jelske Dijkstra. Ze werken 4 jaar bij de academie aan een proefschrift over tweetaligers bij Beukers, waaruit blikken die je dat er geen verschil is tussen Friesk of Hollandsk op vierden ben. And I want to congratulate Jelske on very fine research. I thoroughly enjoyed reading. U hebt voor uw onderzoek geavanceerde statistische methodes gebruikt, goed toegepast. Multilevel analyse onder andere. Wat gebeurt er eigenlijk op het niveau van individuele kinderen? Wat voor variatie is daar? Hoogleraar opponent, dank voor de felicitaties. Nadat ik alzo de mij opgelegde taak heb volbracht, mag ik de eerste zijn die u als dokter begroet en met de verkregen waardigheid geluk wenst. Dan word je wekker als Jelske Dijkstra en dan word je een zeer geleerde vrouw. Nou, ik blok wel Jelske, hè? En deze titel is prachtig. Maar nou ja, ik hoop dat elke keer gewoon Jelske neemt loopt, ja? Je bent 4 hier op een academie werkzaam geweest. Haast er wat aan? Jazeker. Ja, wat dan? Nou, leuke collega's. En daar zit ik de expertise op het meet van het Fries. En de taalkundigen hebben mij zeker geholpen bij het ontwikkeling van Friese tests, omdat die er net wienen. En nou ja, het is gewoon een leuke werk om jou in. Het is dus ontreden om mensen te zeggen van nou, ik wil een onderzoek doen en ik wil dat in een academie doen. Jazeker. En het leuke is, ik zie het net alleen nog op de academie, maar op de Universiteit van Amsterdam. En dan is het eigenlijk het beste van beide werelden bij elkaar.
Wat is de beschutting? Wat is het rendement van een wetenschappelijk instituut? Nou, dat vind je zelfs in het instituut. En jeder, dus dat wie in zo'n eeuw, en daarvoor, roem jeder een wetterke. Die sleert dus om bij die grijften in de stad. Die roemt zo de stad uit, de flits. Als je dan op oude kaarten zoekt, van Sims, dan zul je dus ook nog een brechtje over de doelensteden. Dan heb je een brechtje en het wetter komt zo voort. En dan achter de oude houden in de 14. Dan kwam het weer in een roemje in de grijft te lonen. Ja, leuk. Dat is de flits. En wat dat onbelangrijk, zal natuurlijk toch Friesland altijd, als je het historisch beschokken, het is natuurlijk een wereldmacht in de middeleeuwen. Het weer dus part van wereldmacht in de 17e eeuw. En later weer natuurlijk een provincie die het stierf voor regionale onderontwikkeling in Nederland. Dus wat dat onbelangrijk, blijft altijd het belang van Friesland wel dus in de skiet-studie dus denk ik heel wichtig. Een van de mijnwerkers, Paul Naumann, had een keer in Lien een boek geschreven over de stinsen in Friesland. En wat hij uitgevonden had, dat er ongeveer in de middeleeuwen moderne tijd 800 stinsen in Friesland binnen. Dat is kennis die hier we net op dat staat. Dat betekent dat wat zij het over de rijkdom van de Friese aandachtscultuur in de lettermiddeleeuwen en de moderne tijd. Oké, dat is kennis die we hebben. Wat doen we daarmee in de praktijk? Mensen kunnen het boek lezen, dat is één, dat is algemene verrijking, dat is kennisverrijking. Maar het is ook kennis, dat is inzettenkennis, begelijks bij het organiseren van uitstellings over Friesland in de lettermiddeleeuwen en de vroegmoderne tijd. De kappeling met het toerisme leidt voor de hal. Maar dan moet het ook wel de toeristische sector moet het wel oppikken en meenemen. En zeggen ze, oké, we kennen op dat met over die stinsen en over die aanscultuur kennen we interessante programma's, maatje. De Friese Academie docht dus wetenschap. Maar dat doen ze net alleen. Een van de sprekers op het jubileum, oud-minister Pieter Winsemius. Wetenschap die kan in hoge mate steeds meer bouwen op de inbreng van burgers. Dat moet hij ook leren. Dat is datzelfde waar Mark Rutte het over had, dat die burgers kunnen meer. Dat blijkt je ook hier te kunnen. Als je kijkt in Friesland, wat die sneukers kunnen. Dat is niet normaal meer. In het begin, in 1938, bij de oprichting van de Friese Academie, wie dat heel bot het geval. Want er winnen maar 2 mijnwerkers en de rest wienen alleen maar stiepers en sneupers die het een hele soort werk verjocht hebben, maar dat wie echt professionals voor een part jaar. Want we zijn niet alleen nog amateurs. Nou, op dit moment is het zo dat we hebben nog een tal van werkverbanden. Begelijks de genealogen, het muzikaal werkverband, het maritieme geschiedeniswerkverband. En die bezieken we zijn in te zetten dat ze nou en dan echt nog op een hoog niveau goede publicaties leveren, goed onderzoek doen. En dat willen we graag stiepen. En dat doen we ook. Deputaire Janne Witske de Vries. Sneupen, dat jet ik wel bij Friesland, hè? Maar het wordt nou misschien wel sneupen van de 21e eeuw. En hoe ziet dat er dan uit? Nou, en dat is natuurlijk prachtig voor de academie om daar wel mee aan de slag te gaan. De provincie vraagt dus wel om onderzoek te doen of projecten om te zetten. En dat doorgewerkt, maar de invulling en helemaal de wetenschappelijke invulling, die bepalen wij. We hebben nog altijd dat beeld van de academie. 74 jaar oud, wat stoffig, met wat grieze moezen die sneupen in oude boekjes. Je moet ervoor zorgen dat er hele geruchte en goede onderzoeksprojecten en plannen liggen. En dat is op hemzelf al een soort werk. Er komt te weten wat er op dit staat speelt in het eigen onderzoeksmet of eigen onderzoeksveld. Of het nou geschiedenis is, of taalkunde, of lexicografie, of meertaligens. Maar dat moeten we weten. We moeten ook bezieken om modern onderzoek te doen. Nou, dat vraagt een soort taalingstijd, dat vraagt een soort kennis. En ook de wijze om op een hele aantrekkelijke wijze projecten te schroeven die het ook voor de yieldjouwers interessant vinden. Dat is nieuwsgierig binnen. Dat is een uitdaging, elke keer weer. Mercator is een netwerkproject. Is dat dan wel wetenschappelijk? Ja, we zijn wetenschappelijk. Maar ik zoek graag daarvoor mensen willen dat we tappost wetenschappelijk binnen. Dus we proberen voor tappost de kennis te gebruiken. We proberen als Mercator een soort van platform in Europa te wijzen. Waarbij we juist die kennis omzetten naar kennis die gebruikt wordt in het klaslokaal.
Het wordt wat fleuriger op de academie. Eigenlijk zou ik wel lid worden. Ja, ken. Ja? Ja, zo. Ja, maar je neemt maar 8 per jaar of zo. Ja, maar je bent ook net samen lid, hè? Oh, dan maak ik eerst wat dwaan. Er moet wat voor dwaan, ja. En dat betekent dat moet toch echt wel een zekere meerwaarde wijzen. En mensen moeten haar een inzet hebben voor de cultuur en de taal van Friesland. Hoe wil je nou lid van de Friese Academie? Ja, daar zijn criteria voor. Bijdragen aan Friese cultuur, het stimuleren van Friese cultuur. Dus ergens, daar zal het wel iets zitten. Ja, maar je wordt dus vregen. Je kan je net aanmelden. Als ik Nee, je kan net lid worden en 2 tientjes om maatje en je bent lid. Ja. Dus het is een beetje Académie Française, maar dan de Friese Academie lid. En ja, ik denk, het heeft natuurlijk hier te krijgen met onze rol als tresor in wetenschap en cultuur. En nou, ik ben zelf ook nog wel eens wat actief met stukjes schreeuwen en wat onderzoek doen. Dus nou ja, dat zult wijzen. De taal dat je in Kingma's natuurlijk al die praat hier. Dus leuk dat ik hier optreed zie mij. Wat doet men eigenlijk in kloosters? Ja, dat is 7, 8 keer per etmaal. Net alleen het rood meidewaan van amateurwetenschappers, maar ook door het jaar van lezings en presentatie van boeken kwam de academie heel dicht bij de mierskip. We hebben daar ook zo'n de oprichting van de academie houden. Vanuit de academie meer dan 1000 boeken aanleveren. In de academie had ik meer ruimte nodig om daar zoveel boeken te schrijven. 1000 boeken, zo wat hij moet doen in een van die 5 jaar hier. Ja, maar dat hier net alleen maar die boeken te maken, want al die boeken binnen ex-schreeuwen voor mensen die net of schreeuwen mensen die net op academie willen. Maar het is wel zo dat het werk van de academie omgeven wordt uitgebreid het van wetboekonderzoek, nou, meer breder taalkundig onderzoek. Op een stuit is er skiertnis bij komen. Daarna is er ook sociologie erbij komen. En onderwijs, onderzoek. En gaande waar is dat uitbreiden. Ja. En er moesten dus heel veel meer mensen komen. Op het dag van de jubileumviering van de academie was Ljouw het keersen ter culturele haardstad van Europa in 2018. Commissaris Jorritsma zette voort. Maar de culturele haardstad willen we Europa beste mensen zien letten wat Friesland te bieden had. Onderwerp of een thema wat tegen voor de hand leidt is meertaligens. Meertaligens is een goed formuleren in het bidboek. Dus dat is een rinnend thema. We hebben een hele soort kennis over meertaligens in Hoze. Ons Mercator kenniscentrum is daar echt wichtig. Ja, dat biedt zo'n soort kansen. Wij zien ook alleen nog maar positieve dingen daar gebeuren. En we hebben wat dat betreft maar een aantal nieuwsgierige projecten in dat bidboek. Ik hoop dat we de kans krijgen om dat uit te vieren alweer. Want dat biedt dus allerlei kansen. Ik moet je voorstellen dat Friesland een soort levend laboratorium wordt. Echt van meertaligens, van een iepe meerskip. Wat betekent die taal voor de cultuur, voor je identiteit? En hoe verhoudt hem dat daar broodburger wezen? En hoe doet dat op een nieuwe manier? En er zitten natuurlijk prachtige kansen voor de academie in om met symposia daar gebruik van te maken. En ik hoop je dat culturele haardstad aan een nieuwe impulsen jouwt om dat Friesk op een hele oren nieuwe manier te presenteren. Dus Joha als lid van de Friese Academie wil degelijk vaststellen in de richting van de academie door derde studie. Nee. Nou we zouden praten, denk ik, ja, daar moeten we toch eens beter over praten. En wat scherper met elkaar analyseren wat er aan de hand is. En net alleen nog maar denken van, we borken wat achteruit en we moeten het weer omheljen. Want dat is de verkeerde reflex. Maar hoe komen we vooruit? En het zou heel goed wezen als al die Friese instellings daar is wat structureler, wat indringender met elkaar over praten. En deze trap komt oorspronkelijk uit het Museum Prinsessenhof. En waarom zit ik hierin? Waarom zit ik hierin? Ze gingen daar naar je trap krijgen. Ja? Toen lag deze op zolder. Ja? Ze waren hier mooi aan het verbouwen. En toen weer er een van op het gemeentehuis, een ambtenaar. En die zei, er lag nog zo'n hele mooie trap daar in het Prinsessenhof. Die zou je wel mooi kennen. Nou, zei die trapje te wonen komen.
Bij provincie als Friesland jet een eigen academie. We hebben een bijzondere positie op het gebied van taal, op het gebied van de cultuur, op het gebied van historie. En dat kun je alleen nog maar vasthouden als je dat wetenschappelijk onderbouwen kan. Wij zeggen als provincie, nou, wat is de waarde hiervan voor de Friese gemeenschap? En dat is weer een oortype vraag. En wij waarderen het onderzoek van de academie altijd gaat om boppenslag bijvoorbeeld, onderwijs, maar ook de historische werkverband. Dat leeft hier in Friesland en dat is een belangrijke taak. Als je naar andere provincies in Nederland jost, andere provincie gaat sterren, vergelijk het maar eens met Den Bosch of zo. Wat wij hier in Friesland hebben, Rijksinstituten, provinciale instituten die met Friese cultuur en wetenschap dwalen binnen, ja, dat is fantastisch. Die infrastructuur is geweldig. We beginnen verbouwen op het plak waar de academie nu zit. En dan denk ik dat ze jaren vooruit kunnen. En dan bleef het dus oer het oude kolonhuis en de nijbouw uit 1958 en dit huis wat in 1973 in gebruik genomen is. Dus nij, of nijmaken oud, en de oude gebouwen. Dat is het historisch besef van de Friese Academie, dat ze dus dit toch zou horen willen. En vanzelfs is het wel zo dat als je daar in die Noorderkerken een soort kantoor rond te maken, dan kan daar een heel soort van het personeel. En dan begrijpt die nijbouw hier, daar wordt dan een ceel gebouwd van geerkomsten en zo. Dus het kan wel wat toeker verdeeld worden. Dus zeg maar rekenen dat het winst wordt. Bel het dokter Jelske Dijkstra letter nog wel eens weer bij de academie hoor? Ik hoop je het al, ja. Nou, er is één terrein waar we met elkaar geen concurrent binnen. Maar we hebben absoluut eigenlijk beter presteren moeten zoenen. Als ik voor de academie praat, mij eigenlijk net. En dat is natuurlijk de literatuurskiernis. Laten we eerlijk wezen, de Friese literatuur is dreig om dat voor een groot publiek naar voren te brengen. Daar is een heel soort van nodig. Ik onderzoek, essayistiek is nodig, goede boeken is nodig, enthousiaste schrijvers is nodig. Vertalingen. En vertalingen en dat soort zaken. En ik denk dat we daar eigenlijk nog volle meer de laten geer smieten matten en sjen hoe we die Friese literatuuronderzoek, literatuurpromotie, hoe we dat beter van elkaar krijgen. Ik beziek je om publicaties te verzorgen die ik toegankelijk binnen voor het brede publiek. Dat is eigenlijk een kunst op hemzelf. Om een hele ingewikkelde materie toch op een eenvoudige en goede wijze naar buiten te brengen. De onderzoeken vertalen naar de meesten. Ja. Maar we toch ook wel vaak ingewikkelde zaken. Dus het is, ja. Hoe lang moet de academie nou bestaan? Nou, hoe lang, daar kan ik een hiertal op zetten vanzelf. Dat hoeft ik net, want de taak ziet er goed uit. De wietpas wordt zogenaamd ingevoerd om de buitenlandse EU-medeburgers te weren. Met deze pas kun je dan een product kopen wat niet verbouwd nog aangeleverd mag worden. Blijf baas in eigen brein. Hartelijk dank. Gelet op de gerezen verdenking tegen Doerde Johannes de Jong ter zake overtreding van artikel 3b-c, artikel 11, lid 2, 3 en 5 opiumwet. Beziek je die rechter zover te krijgen dat er maar de voet op tafel slaat, dat er zegt politiek, wetjouwer, dit kerst aan het lange, Doerde Jong is het slachtoffer van je eigen beleid, dus veroor je die wet. Dat is eigenlijk wat wij willen. Maar dat is nog lastig genoeg, want een rechter is natuurlijk geen politicus.